Wat is dat twitteren? Dus elkaar hebben is. En naar wie twitter je nu? Nou, Frank Twitter, die zit al naast je. Maar je twittert met elkaar praten. Maar je twittert toch niet na elkaar? Net zo gedaan. Dat weet ik, ja. Kan de rest van de wereld kan toch ook zien wat je doet? Anders horen jullie dat allemaal. Hij heeft net getwitterd. Maar Toch beter een uitsmijter had ik geweten. Kies je dan iemand uit met wie je twittert of kan iedereen dit lezen? Ja, dat kan iedereen lezen. Maar als je heel snel kan lezen, kan je alle twitters van de hele wereld volgen. Ja, dat is wel wat werk. En twittert bijvoorbeeld koningin Beatrix ook? Nee? Frank, wat vind jij ervan? Sturen mensen grabbels, denk stuur gewoon een mail om heel het Ik weet niet of ik zo raar vind van Hype, dat je gewoon aan je foto's erop zet. Dan gaat iedereen je... bedoel, dat is toch raar? Dan gaan mensen je foto's bekijken. Die je niet kent. Kijk, 2, 3 Ja. Nee, je hebt er weer ja. Vaar geluid die mensen volgen. Ja. Ik blokkeer ze dan ook. Hele vaak geluid. Ja, een filmpje aan maken. Oh, leuk. Hoe kom je daar aan? Dat je dat weet? Het komt al liggen twitter gewoon. Kunnen we even twitteren dat we dat op YouTube zetten? Oh ja, ja. Een filmpje. Zijn nieuwe iPhone wil nu al gelijk uploaden Naar zijn